In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag in Zwalmen bij PP Recycling. PP Recycling doet mee in de categorie Circulaire Changemakers. Hey, goedemorgen en dank om ons hier in Zwalmen te ontvangen. Ja, welkom allemaal. Zou je kort jezelf en het bedrijf kunnen voorstellen? Ja, mijn naam is Roel Schrooijen. Ik ben oprichter en mede-eigenaar van PP Recycling. Dat doe ik samen met een collega en compagnon, Thij Peters. Ja. En dat doen we nu al 10 jaar. En wat doen jullie precies? Wij verzamelen uit de regio flexibele kunststoffen en ook harde kunststoffen. En die werken wij op tot grondstoffen die weer gebruikt kunnen worden voor nieuwe producten te produceren. Kijk eens aan. Ja. We zijn nu met de challenge van de LWV bezig met de wedstrijd. Met welk product heb je je daarvoor ingeschreven of met welk project? Ja, wij doen mee met het project naar circulaire bedverhogers. Er zijn partijen in de markt die de bedverhogers dus kopen uit China, leveren aan Nederlandse bedrijven. Dat gaat naar de particuliere klant. Ja. Die worden een aantal keren hergebruikt en dan bij einde levensstatus dan worden ze weggegooid. Okay. En dat weggooien dat komt nu naar ons toe. Wij gaan ervoor zorgen dat die vermalen worden en dat dat weer ingezet kan worden als grondstof voor een nieuwe bedverhoger die wij zelf met collega's in de markt en andere bedrijven in de markt samen hebben ontwikkeld naar een nieuw design. Okay. En waarom denk je dat dit succesvol gaat zijn? Omdat het circulair is, het is in de regio ingezameld, het wordt in de regio geproduceerd met regionale collega-bedrijven die daarin meehelpen. En het wordt weer in Nederland uitgezet als verhuurproduct. Kijk eens aan. Ja. Jullie zijn dagdagelijks bezig als PP Recycling met duurzaam ondernemen, zeker met dit project ook. Waarom geloven jullie zo in dat duurzaam ondernemen? Iedereen weet dat grondstoffen schaars zijn en daarmee willen we ook een steentje bijdragen. Waarbij zorgen dus dat de kunststoffen en andere grondstoffen in de regio die vrijkomen, dat die een tweede leven krijgen. Kijk eens aan. Ja. Wens ik jullie veel succes mee. Super, dankjewel.